Break the system! Met het doorbreken van een chocolademuur is op station Utrecht Centraal dinsdag de eerste eetbare chocoladepop-up van Nederland geopend. Het is een initiatief van Fairtrade, wat ook al bekend staat als de stichting Max Havelaar. Fairtrade wil hiermee mensen bewust maken van het oneerlijke handelssysteem. Wat vaak schuil gaat achter chocolade. Het oneerlijk handelssysteem betekent dat grote bedrijven in de cacao-industrie ontzettend veel geld verdienen over de rug van boeren die veel te weinig geld hebben, waardoor ze hun kinderen niet naar school kunnen sturen en zelfs te weinig geld hebben om voldoende maaltijden te kunnen kopen. Fairtrade is een aanpak die ervoor wil zorgen dat boeren een betere prijs voor hun cacao krijgen. Dat keurmerk zorgt ervoor dat boeren op een duurzame manier produceren, goed voor milieu, goed voor de mensen. En aan de andere kant van de wereld dat er voldoende betaald wordt voor de cacao. In de chocoladepop-up kom je als bezoeker oog in oog te staan met de cacaoboeren die voor jouw chocolade zorgen. La solution doit venir de tout le monde, non seulement des producteurs eux-mêmes, du système. Le système de ceux qui achètent le feuille de cacao, les chocolatiers, les consommateurs et surtout le gouvernement de tous les pays, de surtout les pays producteurs nous-mêmes. Donc la solution, c'est d'abord nous assurer un meilleur prix, que ce prix-là soit décent pour s'occuper de nous-mêmes, de nos champs et de nos enfants. In de pop-up worden de chocolademuren afgebroken als symbool voor het doorbreken van het oneerlijke handelssysteem omtrent chocolade die in Nederland in de winkel ligt. Ik geloof heel erg in Fairtrade, omdat ik vind dat het de norm moet zijn. Het is eigenlijk gek dat het bestaat. Iedereen zou gewoon een eerlijke loon moeten krijgen. Voor ons is het zo normaal dat we een eerlijke loon krijgen. Als wij 200 euro minder krijgen, dan is het al één grote shock. Maar voor deze mensen, we hebben het echt over centen, hè? Wat ze verdienen. Waar ze bijna niks van kunnen kopen. Fairtrade hoopt dat de consumenten kiezen voor Fairtrade chocolade, ook tijdens de feestdagen, en roept bedrijven op om eerlijke prijzen te betalen. Lekker.